Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultura TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is donderdag 23 april 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Dubbele klap voor Real Madrid. Eder Militao en Arda Güler komen dit seizoen niet meer in actie voor Real Madrid. Beide spelers van de Koninklijke hebben een hamstringblessure opgelopen, waar weken herstel voor staat. Volgens Spaanse media is er één geruststelling: het WK komt niet in gevaar. Zowel Militao als Güler speelden de wedstrijd die Real Madrid van Alaves in La Liga won niet uit. De Braziliaan ging nog voor de rust naar de kant, waarna de Turk hem na een klein uur volgde. Onderzoek heeft nu uitgewezen dat beide spelers een hamstringblessure hebben opgelopen, zo communiceert Real Madrid. Volgens Spaanse media staan zij 3 tot 4 weken aan de kant en dus kunnen Brazilië bondscoach Carlo Ancelotti en Turkije bondscoach Vincenzo Montella opgelucht ademhalen. Er is geen FIFA-plan om Italië in de plaats van Iran te laten spelen op het WK. Volgens bronnen heeft de FIFA geen plannen om Iran te vervangen door Italië op het WK van deze zomer, nadat de speciale gezant van de Amerikaanse president Donald Trump dit had voorgesteld. Er heerst al geruime tijd onzekerheid over de deelname van Iran aan het toernooi vanwege de oorlog met de VS en Israël. De Amerikaanse speciale gezant Paulo Zampol vertelde dit aan de Financial Times Extern. Ik bevestig dat ik Trump en Infantino heb voorgesteld dat Italië Iran vervangt op het WK. Ik ben geboren in Italië en het zou een droom zijn om de Azzurri te zien deelnemen aan het toernooi in de VS. Met 4 titels hebben ze de staat van dienst om deelname te rechtvaardigen. De eigenaar van Coventry maakt zich geen zorgen over de geruchten rond Lampard. Voorzitter Doug King van Coventry zegt dat de fans van Sky Blues zich geen zorgen hoeven te maken over wat er wel of niet gaat gebeuren, nadat hoofdcoach Frank Lampard in verband werd gebracht met een terugkeer naar zijn oude club Chelsea. Lampard loodste Sky Blues in augustus voor het eerst in meer dan 25 jaar terug naar de Premier League, nadat ze dinsdagavond de championship-titel veiligstelden met een 5-1 overwinning op Portsmouth. 4 dagen eerder hadden ze in Blackburn al het punt behaald dat promotie garandeerde. De voormalige middenvelder van Chelsea wordt echter in verband gebracht met een derde periode als trainer van Stamford Bridge, na het ontslag van Liam Ross Sr. woensdagavond. NBA Bulls hoofdcoach Donovan stapt na 6 seizoenen op. Billy Donovan heeft ontslag genomen als hoofdcoach van de Chicago Bulls, waarmee een einde komt aan zijn 6-jarige ambtstermijn nadat het team de playoffs had gemist. De Bulls wilden Donovan graag behouden, ondanks het feit dat ze op 6 april afscheid hadden genomen van vicepresident basketbalzaken Arturas Karnizovas en algemeen directeur Mark Eversley. Donovan, 66 jaar, had een optie in zijn contract voor volgend seizoen, maar heeft besloten af te treden om een nieuwe coach de kans te geven het team opnieuw op te bouwen. Na een reeks doordachte en uitgebreide gesprekken met de eigenaren over de toekomst van de organisatie, heb ik besloten om mijn functie als hoofdcoach van de Chicago Bulls neer te leggen, zodat het zoekproces zijn gang kan gaan, aldus Donovan. Vicepresident Rusland. Brandstofprijzen onder controle. Evaluatie blijft doorgaan. Vicepresident Gregory Rusland heeft woensdag 22 april 2026 tijdens een persmoment voorafgaand aan de vergadering van de Raad van Ministers verschillende actuele onderwerpen toegelicht. Daarbij ging hij onder meer in op de situatie in het Midden-Oosten, de invulling van de raden van commissarissen, productieontwikkeling en investeringen. Over de situatie in het Midden-Oosten zei Rusland dat een presidentiële commissie zich hierover buigt.
Ondanks ontwikkelingen in andere landen waar soms sprake is van brandstoftekorten, is de situatie in Suriname volgens hem onder controle. De brandstofcap, die moet voorkomen dat olieprijzen sterk stijgen, blijft voorlopig gehandhaafd. De situatie wordt continu geëvalueerd en eventuele wijzigingen worden met de samenleving gedeeld.